lammetjes, het is Valentijn en daarom wil ik voor jullie een Valentijnslook maken. Of je nu met je vriendje viert, je vriendinnen of alleen, is het altijd mooi om een mooie make-up look te maken. Als eerste ga ik een BB cream aanbrengen van Goodbye Makeup in de kleur Hell. Zorg dat er geen SPF in zit of heel weinig, want als je een foto maakt met een flits, wordt je gezicht heel wit door de flits. En deze zit geen SPF. Denk ik toch niet? Nee, dus zorg voor een BB cream of foundation zonder SPF of met heel weinig. En ik breng deze aan met mijn handen. Ik breng een beetje BB cream aan op mijn vingertoppen. En smeer het dan zo uit met mijn vingertoppen en breng het vervolgens aan op mijn gezicht. En ik verdeel het mooi, dat alles één geheel wordt. Mijn nek ook niet vergeten. Dan ga ik het een beetje afpoederen met deze bronzer van Yuppie. Niet te veel. Doe ik met de kwast. Mijn T-zone. En ook hier moet je je nek niet vergeten. Dan doe ik mijn wenkbrauwen met de Essence Gel Mascara. En nu ik dan toch dit vast heb, ga ik het ook al op mijn wimpers aanbrengen. Dat maakt al je mascara's waterproof. Dus moest je een romantische film kijken en hij is triestig. Geen schrik, je mascara zal niet uitlopen als je de gel gebruikt of een waterproof. Maar waterproof vind ik zelf niet zo fijn, want dan drogen mijn wimpers heel snel uit. Dan ga ik het kammen met het Essence Eyebrow Designer 02 Brown. Dan ga ik beginnen met de oogschaduw. En ik begin met deze donkergrijzige kleur. En die breng ik aan tot aan de arcadeboog. Het is een soort van bruin-grijzige kleur, maar wel heel mooi. Dan maak ik mijn kwast een beetje schoon. Tot er niet meer grijs aan hangt. En dan ga ik het NYC palet nemen. Dan ga ik de lichte roze kleur. Het is een sponsapplicator, maar ik vind deze kwast nu echt heel fijn sinds ik die heb. En dip ik erin. En die breng ik er bovenaan. Zo. Aan de wenkbrauw en dat is dan als een soort highlighter-achtig dat het een beetje in elkaar overloopt, wat ik persoonlijk mooi vind. En aan de andere kant doe ik net hetzelfde, een soort highlighter. Wat je dan gaat doen is het blenden, dus het mengen eigenlijk, tot de donkerbruine kleur wat licht wordt. En dan ga ik in deze bruine kleur, ik ga heel zachtjes steken met het puntje van je borstel, van je kwastje. Gewoon één keer. En die breng je nog lichtjes aan in de arcadeboog. Voor een soort van accent te leggen. Niet te fel, heel licht. En dan blend je nogmaals alles. En als je dan je ogen open doet, heb je hier een heel bruin, donker stuk en van boven licht. En dat vind ik echt heel erg mooi. Dan mascara. Ik heb voor deze van Maybelline. Dan ga ik voor een lichtroze lipgloss eigenlijk van Yuppie. Zo. En dan ga ik voor een heel zachte blush van Essence, nummer 50 Sweetheart. En die breng ik aan met de poederkwast. Waarom neem ik niet een blush van de Bart Smit koffer, omdat die nogal fel zijn. En dan zou het misschien iets te trashy worden.
En als finishing touch een lekker ruikende parfum. Ik heb deze Forbidden Love van Lola Color. Ik wou dat ik hem jullie kon laten ruiken. Hij ruikt heel zoet en is echt perfect voor je date met je jongen of met je vriendinnen. Of alleen. En nagellak zou je ook nog kunnen opdoen. Ik heb deze op van OPI. Van de Mariah Carey kerstcollectie, zandlakjes. Deze heb ik nu op, Silent Stars Go By. En zo, dit is de volledige make-up look voor Valentijn. Ik zal hem even close-up laten zien. De ogen vind ik echt super mooi. Dus als je je ogen open hebt, zie je donker en van boven wat licht. De lippen zijn gewoon heel naturel, een beetje blush en wat BB cream. Ik wens jullie allemaal een heel fijne Valentijn. En zo, dit was de video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden en ik zie jullie snel weer. Doei!